Deze druif hangt echt helemaal vol met allemaal kleine druifjes. Maar als we daar wat van willen oogsten, moeten we wel nog wat gaan doen. Vandaag ga ik jullie uitleggen hoe je de zomersnoei van druiven toepast. Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Laten we beginnen. De theorie van de zomersnoei voor druiven is heel simpel. Het heet trouwens een zomersnoei, maar we doen hem in de lente of einde van de lente. Dus echt zomer klopt helemaal niet eens, maar dat maakt verder niet uit. Wat belangrijk is dat we gaan kijken waar dan die bloemtrossen erop zitten. En dan gaan we vanaf die bloemtrossen tellen. We pakken dan 2 blaadjes erna, dus 1 blaadje en een tweede blaadje erna. En daarboven knippen we hem dan af. Dus dat is in dit geval dit. De reden dat we het op die manier doen en niet bijvoorbeeld hier, is dat als we hem hier zouden afknippen, er geen energie meer door die tak loopt. En dan loopt dit stukje, ja, daar loopt geen energie doorheen, dus dat sterft dan af. En als dit afsterft, terwijl hier die tros zit, dan heb je kans dat het langzaam verder afsterft. En op een gegeven moment heb je het risico dat daardoor het stukje met de tros afsterft. En dan gaan ook de druifjes kapot en dan kan je ze niet oogsten. Dus om er zeker van te zijn dat dat wel kan, laten we 2 blaadjes na de tros zitten en knippen hem op die manier af. En op die manier gaan we eigenlijk de hele plant nalopen. Dus als we deze tak pakken, dan zien we hier de tros, blaadje 1, blaadje 2, daar knippen we hem af. En dit mag allemaal weg. En zo kunnen we eigenlijk alles doen. Dus als we hier deze erbij pakken, hier hebben we het tros, blaadje 1, blaadje 2, die knippen we zo af. En voor deze geldt natuurlijk hetzelfde. Hieronder hebben we de tros, dus hier hebben we blaadje 1, hier hebben we blaadje 2, hier knippen we hem af. En op die manier kunnen we eigenlijk de hele struik doorlopen. Hou er rekening mee dat als jouw vorm van jouw struik nog niet af is, dat je er dan wel voor moet zorgen dat er ook nog een tak door kan groeien. Dus dat je niet de laatste eraf haalt. In dit geval is het zo dat zoals deze nu staat, er geen groeitop meer op zit. Dus deze en deze gaan allemaal niet verder groeien. Maar dat hoeft voor mij ook niet, want dit is hoe ik deze wil hebben. Die andere die daar bovenop zitten, die gaan over het dak verder. En daarop laat ik op het uiteinde 1 tros zitten, of 1 top zitten. En die kan ik door laten groeien. En op die manier zorg ik er dan voor dat de vorm van de struik niet stilstaat, dat die door blijft groeien, maar dat ik wel per tak die erop komt, alle energie vooral naar de druiven laat gaan. Want als je dit er niet af zou snoeien, dan blijft die heel veel energie steken in het doorgroeien van deze takken. Die worden alleen maar langer. En dan gaat die vooral daarop focussen. En door dit zo af te knippen, zorgen we ervoor dat de meeste energie juist naar de ontwikkeling van de druiven gaat. En dat je dus ook grotere druiven krijgt. Dus op deze manier zorgen we ervoor dat we een betere oogst krijgen. Maar wat nou als jouw plant nog klein en jong is en nog niet vol met vruchten hangt? Nou, dan gaan we natuurlijk vooral focussen op de vorm. In dit geval gaan we dus even kijken hoe de plant eruit ziet. Deze hier heeft 3 steunpunten waarlangs we van plan zijn om omhoog te gaan glijden. Daarom gaan we er ook voor zorgen dat we 3 stammetjes overhouden en de rest halen we er vanaf. Daarvoor selecteren we natuurlijk wel de sterkste, dat de mooiste, stevigste overblijven en de wat zwakkere takken, die halen we er dan vanaf. Op die manier zorgen we voor een hele sterke, stevige basis, waar dan vervolgens heel veel bloemtrossen op kunnen vormen, zodat je uiteindelijk ook heel veel druiven kan oogsten. We zien bijvoorbeeld bij deze dat hier deze takken een stukje dunner zijn en ook heel veel vertakkingen hebben. En dat de hoofdstam hiervan, of de hoofdtak hiervan, is afgestorven. Deze die veel sterker is, die laten we daarom zitten. En dan knippen we deze zo aan de onderkant af. Dan mag dit hier allemaal aan de kant. Ja, het lijkt zonde, maar op deze manier krijg je tenminste de juiste druifvorm. En dat zorgt er uiteindelijk voor dat je op de lange termijn een betere oogst krijgt. Omdat je druif gewoon veel sterker kan groeien. Dan kunnen we die heel mooi hier zo langs omhoog laten groeien. Voor deze gaan we natuurlijk ook de sterkste selecteren. Nou, als ik zo kijk, deze is steviger dan dit kleine dingetje. Dan mag deze er hier zo ervan af. En dan kan deze ook heel mooi hier zo langs gaan groeien. En aan deze gaan we ook hetzelfde doen. We halen de scheutjes hier zo allemaal ervan af. Die nog allemaal aan de kant. En hier bovenin gaan we op een gegeven moment weer de sterkste uitselecteren. Dan gaan we even kijken. Nou, deze is sowieso zwakker dan die bovenste. En deze is ook sowieso zwakker, dus die gaat ook zo helemaal weg. Dit is afgestorven, dat mag er ook vanaf. Nou, als ik zo kijk is het toch wel duidelijk dat deze sterker is dan deze. Dus dan mag deze er vanaf. Ja, dit kleine dingetje zie je ook wel duidelijk. En dan hebben we zo heel mooi 3 stevige takken. En die kunnen we hier omhoog laten groeien. Dan hebben we hier aan het einde van het jaar een hele grote druivenplant. En die gaat dan ook weer allemaal uitlopers maken. En op die uitlopers die volgend jaar maakt, daarom komen er allemaal bloemtrossen. Dus volgend jaar komen hier heel veel druiven vanaf. Ja, en dat is eigenlijk hoe ik de druiven snoei voor de zomer snoei, zodat ik een zo groot mogelijke oogst krijg.
Hopelijk hebben jullie er wat aan gehad. Als jullie dit nou een leuke video vonden, dan zou ik zeggen abonneer je op mijn kanaal voor nog meer video's in de toekomst. En vergeet alsjeblieft niet om een duimpje omhoog te geven. Dat zorgt ervoor dat nog meer mensen deze video te zien krijgen. Hartstikke bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer.